Welcome, STEENBOK. This is the eerste week van september. De 30 september tot en met 5 september. STEENBOK, dit is een maand van genezing. Ga even kijken. Je maandelijke lezing en de Sibylle voor sommigen van jullie. Nou, dames en heren, wat een positieve week. Wanneer was de laatste week? Hebben jullie such a zeer positive week? STEENBOK mensen that had some sort of schade, uitbetaling, wacht op geld, vragen voor some sort of financial stone, vraag over problemen met een situatie van heel lang geleden, geld wat je ouders hebben voor jou gelaten, geld. Is zoals dat je verkochte huis of je verkochte auto, je had nooit je geld gekregen. Some sort of a schadevergoeding wordt uitbetalen. En dit is echt zo positief. Wat is hier gebeurd. En wat krijgen jullie is de mystical gebed. En de mystical gebed is wanneer twee personen van een hoge frequentie, twee personen van dezelfde zielfamilie, gebed voor iemand, dat het becomes mystical. Oké? Dus zeg maar dat je hebt iemand ontmoet van hetzelfde soul family en daar is some sort of a situatie in your world. Weet je zit te praten met de persoon, je zegt alsjeblieft bid voor mij. De gebed gaat best wel werken, zeg maar, dat je voelt je niet lekker. Je krijgt zo'n soort of gezondheid klachten in de week daarvoor. En, positief, oké. Dus maandag, some sort of a transition waar positive news komt naar je toe. Maandag. Dus daar was some sort of a onhevel situatie, ophevel situatie, positive news komt maandag. Dinsdag, onverwacht nieuws is so it says, all of a sudden, ga je even iets betalen, kijk je bankrekening en je denkt, oké. Dus some sort of a onverwacht situatie waar uitbetalen, wat je zit lang op te wachten, eindelijk is daar nu. Oké, dus dat is positief. Woensdag, some sort of a issue, problema, data, informatie. Maar je krijgt hulp om deze issue op te lossen. Oké, dus dit is zeer positief. Dus er was some sort of a problema met een lening dat je had aangevraagd, een bank financial institution, een hypotheek terugbetalen. Zoals als je geld terugbetalen, mensen zeggen dat ze hebben niet gekregen of gevonden. Mensen die je hebt gezien dat je had je belasting niet gekregen, je belasting terug gaat niet gekregen, all of a sudden je krijgt je uitbetalen. Dus dat is zeer positief. Dus dat soort van situatie is onverwacht en komt naar je toe. Dus maandag, woensdag is goed. Donderdag en de energie van de week is succes, celebration and success over een overheid, institutie of over een international corporatie, omdat mensen nou gaat zien en komen achter some sort of eerlijk spelletje dat was daar, dat geld was betaald onder de tafel en mensen is nou van op de hoogte en recognize hoe je was opgelicht heel veel geld. So, doordat de bank financial institution gaat even zien en recognize dat ze kreeg, heb je opgelicht heel veel geld. Dus groot succes omdat nou, het is zoiets als iets is gebeurd en dan gaat ze nou even kijken hoeveel mensen
met hetzelfde naam op een rekening en bekijken de twee rekeningen en die gaat recognize dat de geld dat je moet krijgen is aan een kreven bankrekening en de kreven is niet is niet de geld van de kreef. De kreef hebben je informatieverbruik en hopen some sort of bankrekening en gebruik je naam om bij een heleboel geld te komen. En die gaat het shut down en stuurt de geld terug naar jou naartoe. Dus leugens van deze kreef. Deze kreef is zeer deceptief en een kreef dat heb je teken convert moet jij betalen heel veel geld. Een kreef heb je je repetitie beschadigen. Een oud kreefbos heb je super. Een oud kreefbos samen met een boodschappenperson creëert some sort of een oneerlijke situatie. En nou, die gaat even kijken. Dus ik zie dat some sort of informatie komt uit en groot succes en positief geluk voor jullie. Geluk voor jullie, omdat de corporation institution nou recognize wat is gebeurd en wat een jonge dame in een onderland heeft gedaan. En een eind komt voor deze jonge dame, omdat mensen recognize dat deze jonge dame in een onderland forfeit een situatie en creëer some sort of een oneerlijk spelletje. Dus een eind is hier en de eind komt op voor een jonge dame in een ander land. Het is een scorpion wordt gepakt. Een scorpion in een ander land wordt gepakt, oké? Deze scorpionetje vrouw deze scorpionetje vrouw heeft some sort of a fraud gepleegd. Deze scorpionetje vrouw, voor sommige van jullie, is some sort of family lid en deze family lid COVID een situatie en ik zie dat de corporation institution een einde komt voor deze persoon in een ander land. Dus hier zie je dat een eind to some sort of data, documentatie, informatie. Dus zoals een scorpion vrouw in een ander land forfeit en co-create some sort of data en informatie, heeft some sort of bedrijf opgebeld voor informatie en die recognize dat is een family lid van jou, oké? Ik ga naar buitenlanden mensen, naar buitenlanden kreeg dat probeer some sort of a nieuwe start te krijgen en zeg dat jij was de moeder, oké? En mensen recognize dat is niet waar. Dus mensen recognize dat ja, jullie hebben alleen een zoon en jij bent niet de moeder van deze buitenlandse vrouw. Mensen nou recognize dat deze buitenvrouw en zijn moeder zitten liggen en te tegen. En ik zie een nieuw contract komen voor oude STEENBOK vrouw en mensen, zoals die nou recognize dat een jonge STEENBOK vrouw in de buitenlanden heeft creëerd some sort of a oneerlijk spelletje en neem geld aan de volste benodigdheid. Dus is zoiets als jullie STEENBOK vrouw en zo hebben iets en die recognize omdat de goede nieuws dat komt voor sommige van jullie is dat some sort of an eind is hier voor een boodschappenvrouw. En een kreef moet je terugbetalen. En Jupiter vrijdag is een goed dag omdat some sort of a successful situatie en emotional situatie met je kind is nou over. Vanwege dat ze recognize en ze gaat je kind beschermen. Dus als je kind was vermis of zo, of als je hebt een kind geadopteerd, vrijdag krijg je goed nieuws te horen. Oké, zeer goed positief nieuws over je kind. Oké, als vrijdag verwacht dat. Maar geld wordt terug naar jullie vanwege doordat een bank financial institution gaat even recognize dat heleboel geld dat je moet krijgen, had je nood krijgen. Die gaat even op je rekening krijgen en recognize dat je had nood de geld krijgen. Al de geld dat je moet had krijgen, het is nood op je rekening geweest. En mensen gaat even recognize dat mensen heeft geld genomen. Dat was niet van ze of geld dat moeten uitbetalen was nood uitbetalen. Dus een oplossing komt hier.
huge success. And Jupiter is in Capricorn, a new contract come for Yuli Capricorn Mensen, okay? Jupiter is in Capricorn and it's see positive alignment of energy. This is ook for new contract for older Capricorn. En ik zie dat een jonge vrouw in de buitenlanden krijgt some sort of a genezing. Oké, dus is een buitenlanden vrouw gaat jullie genezen door bidden of door helpen met iets. Oké, dus this is positive. Jullie hebben mee te maken met de bank financial institution. Krijg geld terug. Dat geld dat je moet uitkrijgen, had het nodig krijgen. Dat komt terug naar jou. Je wordt succesvol over a corporation institution omdat mensen recognize dat a corporation institution iemand hebben opgelegd heel veel geld. Nou, heel veel informatie komt en ze zit nou om te zoeken en je wordt succesvol overkomen een jonge person in het buitenland omdat jullie oude vrouw hebben nou, de mensen nou zien dat en informatie dat een jonge vrouw in het buitenland probeert iets te doen, maar het is niet gelukt. En dan deze vrouw gaat even proberen de oude vrouw om te helpen om een situatie op te lossen. Dus positive news over een nieuwe contract. En het says iemand in het buitenland gaat zorgen maken dat sommige van jullie en je kind worden terug bij elkaar vanwege doordat die recognize de oneerlijk spelletje dat was creëerd. Onverwacht verrassing over geld dat gaat naar je te komen, maar ook jullie vrouw dat mis je kind van so it says some sort of a news come voor je kind en dat is in het buitenland. Ik zie een jonge dame gaat even zeggen, oh weet je, ik heb contact met je kind, hij kan je niet bereiken, je kan hem hier opbellen, weet je. A bank financial institution, belastingdienst of zo gaat even recognize dat iemand over jullie STEENBOK, jullie oude STEENBOK vrouw informatie, kindinformatie gebruikt om heel veel geld bij te komen. En it says is een situatie waar het zo is als de belastingdienst zit te kijken en recognize, hey, maar deze vrouw heeft nooit kinderbijslag gekregen of gevraagd. En dan die gaat even recognize, ja, want de vrouwkind woont in het buitenland. En dat was de reden waarom ze had nooit geld gevraagd. En doordat die gaat even kijken dat de naam van de kind is in het systeem. En dat de belastingdienst zit te zeggen, ja, maar dat is de moeder van de kind. Maar de moeder van de kind heeft nooit geld opgevraagd. En ze gaat even achterkomen dat iemand anders gebruiken je kind informatie, naam en informatie om heel veel geld te krijgen. En het heeft mee te maken met de kreef. En die gaat de kreef even pakken voor wat ze heeft gedaan. Sommige van jullie een oude vriend of een vriendin komt naar je toe en wil some sort of a new start. Ik zie dat jullie oude vrouw wil een nieuwe contract komt voor jou. En waarom? Een jonge vrouw in het buitenland, vice versa, of een oude vrouw, maar deze jonge vrouw is in het buitenland, gaat even zorgen. Omdat het is een situatie waar deze vrouw kunnen zeggen, oh is mijn moeder, of oh is mijn zus, of oh is mijn wat. Maar mensen gaan even achterkomen als het waar is. Oké, omdat mensen recognize, ja, is geen tweeling, die zijn niet zus, maar als je bekijkt, de situatie is zeer positief. Hou het positief, oké? Dus misschien een vriend, een zus of zo, ga je opbellen vanuit het buitenland in de weekend en zo. Positive, good news, verrassing en a positive alignment of energy. Dus it is a good week voor meestal voor jullie. Je hebt mee te maken met een boodschappenvrouw, je hebt mee te maken met de kreef en je hebt mee te maken met een scorpionnetje. Maar het is een positieve week, omdat je einde week met Jupiter in STEENBOK. En Jupiter in STEENBOK is de wheel from fortune. Dat betekent geluk
En er is some sort of een geluk dat gaat opkomen voor u, Steenbok mensen en je kinderen, oude vrouw, 50 jaar en ouder. Some sort of een nieuwe contract komt op voor u en je kind vanwege some sort of een oneerlijk spelletje dat was creëerd. Mens is nou van op de hoogte en ik zie dat jullie Steenbok vrouw en je kinderen wordt beschermd van een distasteful situatie. Nou, heleboel van jullie is zo het says, is de overheid of de belastingdienst gaat echt zien dat, hey, de vrouw heeft een kind, maar de kind is niet in de geregistreerd in het systeem. Oké, en waarom? En de reden is dat de kind opgegroeid in een ander land en die hebben geen geld gevraagd voor de kind, omdat de kind was goed. Dus die gaat echt kijken, wat is de naam van de kind? En dit is een situatie waar dan de overheid gaat even zien dat iemand anders de vrouw-kind naam gebruikt om geld te krijgen. En de overheid gaat een eind daar zetten, omdat die gaat recognize dat, hey, de vrouw heeft nooit de kind in het systeem gezet, om geen inkomensbelasting vanwege dat het kind woont in een ander land. En de vrouw vindt dat, ja, het was niet van toepassen, maar iemand anders heeft de vrouw informatie en data, de kind informatie en data. Dus die gaat even achterkomen dat iemand anders, een buitenlandse vrouw, gebruikt die oude vrouw naam en kind informatie om in Nederlands te komen en heeft de Belastingdienst heleboel geld opgenomen in naam van de kind. En de Belastingdienst komt achter dat, hey, dat is niet de moeder is een oude vrouw. En de moeder heeft nooit geld al aangevraagd voor deze kind, omdat deze kind woont in een ander land. Dus daar komt de Belastingdienst en daar is waar de Belastingdienst komt achter dat een jonge dame, een jonge buitenlandse dame, gebruikt een oude Nederlands kind informatie om geld te krijgen. Toedeledokie.